Nou, Together is eigenlijk een evenement dat voor 23 november in Drachten in Studio To Be onder Blauwgras 11 Gindwan. En 11A, dus kom je bij de buren. oh ja, 11A, moet ik er ook nog bij zeggen. En Together is eigenlijk ter promotie van mijn CD Lodge on the Blues. En ik word deels begeleid door I.M. Dat is eigenlijk Ben Viebrink. Die zit je naast me. En die begeleidt een aantal nummers van mij. En hij houdt zelf ook een Leeds pianoconcert. En na die concerten sluiten we allemaal doen Simon Wijmer van der Werf. Hier is de sinne, hier is het licht, honey herinneren, de hele dag. Kijk, ik heb een dansschool, al 40 jaar ongeveer. Maar op een gegeven moment dan gaat het bloed ook een beetje kruipen. Ik ben eigenlijk een beetje kunstenaar. En ik speel al jaren piano, ik schrijf, ik heb een boek geschreven. Ik fotografeer, ik film. En het stijldansen, dat langzaam gaat dat een hele langzame dood tegemoet, zeg maar. We geven het nog wel steeds, stijldansen. Ik doe het ook nog wel steeds, ik dans ook nog wel. Maar ik vind het ook, ik vind het mooi om al die andere dingen die gewoon in me zitten. Zeker na mijn 50ste dacht ik van, ja, god, ben ik mijn hele leven lang op die dansvloer slijten? Of wil ik ook nog eens een keer wat gewoon in mij zit, verder ontwikkelen? Daarmee ben ik mee bezig dus.